Goedemorgen allemaal. Nou, het is nu mijn beurt na Monica. Monica heeft vanochtend natuurlijk ook al een leuk kaartje gemaakt. Vandaag is het weer tijd voor de Er Was Eens. De mensen die het vorige week gezien hebben en die onze nieuwsbrieven zo een beetje volgen, die weten natuurlijk al wat het is. Monica en ik houden van het maken van tafereeltjeskaarten. En nu hebben we bedacht dat we dus iedere week met hetzelfde pakketje op onze eigen wijze een kaartje gaan maken. Dus dat is ook wat we vandaag gedaan hebben. Jullie hebben denk ik net al allemaal al meegekeken naar Monica. En nu ga ik lekker aan de slag om mijn kaartje te maken. Jullie mogen ook in deze uitzending, in de Tikkie Live, mag je ook bestellen als je bijvoorbeeld iets bij Monica hebt gezien. Wat gaan we gebruiken? Als eerste deze leukert van Elizabeth Craft. De Forest Accessoires. Dus de bos accessoires. Er zit een boomstronkje in. Kleine paddenstoeltjes van die struikjes. En een muisje zit erin. De Forest Accessoires, die is €12,99. Dan gaan we met deze leuke mal Marrakesh. Van Dutch Doobadoo gaan we aan de slag. En die is €4,99. En we hebben deze toffe stempel van Studio Light. Hè? Zitten heel veel leuke Nederlandse teksten zitten erin. Hopelijk knap je snel weer op. Ik wens je een dag vol mooie momenten en liefde. Een dikke knuffel. Ik denk aan je. En dan heb je hier allemaal van die basis teksten. Van harte bedankt. Hartelijk gefeliciteerd en beterschap. Deze die heet de stempelset Zomaar. Van Studio Light. En die is €5,99. Dus daar gaan we lekker mee aan de slag. Ik heb mijn mal Marrakesh natuurlijk al overgenomen. Hierboven zit zo'n leuk ophanghaakje. Daar kun je bijvoorbeeld ook een leuk koordje of zo kun je daaraan bevestigen. En ik heb dus het maatje kleiner. Nou, jullie weten hoe die mallen van Dutch werken. Je hebt altijd twee tekenlijntjes. Dus eerst de buitenste en dan daarna nog de binnenste lijn. En ik heb de binnenste lijn dus nog een keertje overgenomen. Beide gewoon uit ons gladde witte cardstock van Bella Lulu. Hè. Die zijn weer terug op voorraad. De pakken van 100. €29,99 voor 100 vel op scrapformaat. Ik heb hem dus twee keer in het wit gedaan, want hier ga ik dus even mijn wolkjespatroon opmaken. Het wolkjesmask, die kennen jullie wel, dus daar ga ik gewoon gauw eventjes een achtergrondje mee maken. En dan ga ik met de grote paddenstoel van Craftlab ga ik ook aan de slag, want die matcht weer heel leuk bij de kleine paddenstoelen van ECD. Ik zal heel even trouwens de andere kaartje erbij pakken. Ga ik het jullie laten zien. Moment. Ik had dit kaartje namelijk al in de winkel staan. Kijk eens hoe leuk. Dit is dus de grote paddenstoel van Craftlab. Die is €17,99 en die heb ik gecombineerd met de kleine paddenstoeltjes uit die Elizabeth Craft set. En die set van Elizabeth die is dus €12,99. Kijk, zitten ook die leuke struikjes zitten daarbij. En deze boomstronk zit daarin. Dus dat is een set waar we vandaag mee gaan werken. En onze Benjamin, hè, die heb ik hier natuurlijk ook op gebruikt. Die mag je nu ook al voor deze week voor je tikkiemandje bestellen. We gaan de tikkiemandjes deze week donderdag pas verwerken. Omdat je dan ook de nieuwe Craftlab meteen meegestuurd krijgt. Ik zal ook nog even Benjaminnetje erbij pakken. Benjamin is ons nieuwe konijntje natuurlijk in de nieuwe Craftlab release. €15,99 kost die. Nou, zeg je van ik wil in deze live ook nog iets anders van Craftlab bestellen. Uit de nieuwe collectie, dan mag. Omschrijf het dan maar eventjes goed. Dus de kleine paddenstoelen, Angela, die zitten in deze set van Elizabeth Craft. En die heet Forest Accessories. Dus Forest Accessoires. En de set van Elizabeth Craft, die is €12,99. Hele leuke set voor tafereeltjeskaart te maken. Dus ik heb eigenlijk met Monica een beetje half en half besloten dat we ook iedere week een leuke mallen set van Elizabeth Craft erbij gaan gebruiken in de Er Was Eens. We hebben natuurlijk ook veel lives, ook met Craftlab en zo.
Maar Elizabeth Craft mag eigenlijk ook wel eens aan bod komen. En Monica heeft daar ook heel veel. Die gebruikt het ook veel. Dus dan ga ik daar lekker in mee. Dan gaan we dat samen gebruiken. Allebei natuurlijk op onze eigen manier. Zoals jullie ook van ons gewend zijn. Nou, ik ga weer even met de Harmonies aan de slag. Net zoals deze en ik gisteren hebben gedaan. Ik vind daar gewoon een super fijne inkt. Lekker veel pigment zit erin. Het kleurtje Oasis. Dat is een heel mooi felblauw kleurtje om wolkjes mee te maken. Dus dat gaan we nu ook doen. Want ik vind toch vaak, ja, hij komt wel vaak terug, moet ik zeggen, het wolkjesmask. Maar op een tafereeltjeskaartje vind ik dat toch eigenlijk wel meestal het leukste. Gewoon een lucht met wolkjes erachter. Misschien een beetje afgezaagd, er zijn de wolken weer, maar dit is echt een basismal, dames, die niet in je collectie mag ontbreken. Dus het maskstencil met de wolkjes, ik zal hem daar nog even laten zien, maar ik denk echt wel dat iedereen van jullie hem wel kent. Heb je dus aan vierkanten heb je verschillende patronen met wolkjes. En die mal is €4,99. Oh, deze is ook haar kaartje nog aan het afmaken van gisteren, zegt ze. Van het Mixed Media Festijn. Ik heb hier ook nog een halve liggen. Deze, kijk, mijn andere is natuurlijk al in de winkel. Ik zal dadelijk deze artikelen ook nog even laten zien. De goodie bags van gisteren, die waren namelijk alweer op. Maar we hebben nog wel wat losse artikelen over. En dat zijn echt de laatste stuks. Dus dat zal ik dadelijk in de winkel eventjes laten zien. Als je daar nog iets van in je tiki mandje wilt, dan kan dat natuurlijk. Want dan gaan we ook niet meer inkopen. Dus altijd voor die goodie bags is altijd eenmalig. Dus wil je het dan hebben, dan zeg ik ook altijd wacht niet te lang. De goodie bag, daar heb je natuurlijk altijd een behoorlijk voordeel op. Hè. Dan kun je echt wel lekker voordeel pakken. En er staan alweer de nodige nieuwe events staan alweer online. Hè. Kijk maar eventjes als je bij onze agenda kijkt. Mijn dingen blijven niet zo goed vastzitten. Nou is het dadelijk toch beplakt. Maar we hebben weer leuke online festijns op stapel staan. Dus kijk gewoon even in onze agenda wat er allemaal nog weer voor leuks aankomt. Zo, dus ik heb mijn achtergrondje even gemaakt met de kleur Oasis van Harmony. De Harmony inkten, die zijn €5,99. En dan kan ik deze alweer gelijk op mijn ondergrondje plakken. Dus op mijn basiskaart Marrakesh. En dat is een tekenmal ook van Dutch Doobadoo. Die mal is leuk, hè, mee. Ik ga het echt dadelijk nog even laten zien. Ik zal mijn andere kaart er ook even bij laten liggen. Dan zie je dus de struikjes en het boomstronkje. Kijk, die stanst ook meteen zo'n toffe nerf, stanst die ook mee. Echt een hele leuke set is dat. En ja, Monica gebruikt dus ook vaak de diertjes van Elizabeth Craft. Ik gebruik natuurlijk vaak die dieren van Craftlab. Maar ik ga straks ook met een knipvel van Bella Lulu werken, want dat kan natuurlijk ook. Ik heb hele leuke konijntjes. Ik denk dat velen van jullie die misschien nog niet kennen. Het is best wel een beetje een onbekend knipvel. Dus het wordt geen Benjamin op mijn kaartje. Want die had ik hier natuurlijk al op mijn kaartje gebruikt. Maar het wordt een konijntjesknipvel van Bella Lulu. Ga ik jullie zo laten zien. Kijk, dus dit is mijn basiskaartje. Mijn Marrakesh. Dan heb ik al even de malletjes gestanst uit de set Forest accessoires van ECD. En die ga ik zo meteen even met inkt een kleurtje geven. Ik heb al gewoon wat meer paddenstoeltjes gemaakt. Kijk, in die set zit een grote en een kleine paddenstoel. Super schattig. Leuk om natuurlijk achter die struikjes en zo te steken. Kijk, zie je hoe leuk dat ze zijn? Dat is dus een dubbel standje. Je hebt dus telkens een dicht hoedje op je paddenstoel en een open. Dus dan doe je dat met rood en wit over elkaar heen. Hele leuke mal ook weer. Ik ga eerst even dit natuurlijk op kleur maken. Ook de struikjes en het boomstronkje. Dat doe ik ook weer met Harmony. Die had ik toevallig al klaar liggen hiervoor. Friar Brown, dat is een mooie bruine kleur. En grasshopper, dat is een mooie groene kleur. Daar had ik het gras en het
En de struikjes meegedaan. Kijk, dit kaartje was natuurlijk wat groter. Die was wat breder. Want dit is als basis de tekenmal Priscilla van Dutch Doo Badoo. Maar dadelijk heb ik eigenlijk heel mijn onderkant al helemaal volgezet met struikjes. Dus hoef ik geen grasrandje meer erbij te doen. Els, het konijntje van Elizabeth Craft is een stuk kleiner als het konijntje van Craftlab. Die poppetjes zijn echt wel een stukje kleiner. En als je deze, onze Benjamin, als je die in elkaar zet met de oortjes erbij, die is ongeveer 10 centimeter hoog. Match dan ook weer goed met de paddenstoel en zo van Craftlab, hè? Bruin, daar beginnen we even mee. Doen we eerst het boomstronkje even op kleur maken. Ik heb hier alleen een klein kussentje, maar dat doe ik dan ook altijd gewoon op het blending tooltje. Dus we zetten de boomstronk even in de inkt. En wat zo leuk is, ik zal het dadelijk even close-up laten zien. Hij stanst dus bij deze boomstronk ook meteen een hoop nerfjes en zo mee. En als je daar dus met je inkt overheen gaat, kun je dat extra goed zien. Ik pak wel weer even een tissue erbij, want ik ga niet met mijn vette vingers aan het papier zitten. Dat heb ik jullie al verteld, hè. Die vette vingers, die blijf je zien, dus leg er altijd even een tissue of een papiertje of zo tussen. En ik draai altijd gewoon mijn papier met me mee, zodat ik altijd qua blenden naar me toe kan draaien. Dat vind ik zelf altijd het makkelijkste. Dus je draait eigenlijk gewoon heel de tijd je papiertje. Kijk, dit is het boomstronkje. Met de nerfjes er al in. Kun je zien de nerfjes? Ja, zo wel, hè? Oh, Chris, je moet gewoon de telefoon niet opnemen op maandagmorgen, want dan mis je onze lives. Ik ben net begonnen, ook, Christa, dus haak nog lekker aan, zou ik zeggen. Je kan natuurlijk ook altijd terugkijken. Ik zal het straks ook nog even op YouTube zetten allemaal. Nou, de struikjes die ga ik doen met de kleur Grasshopper van Harmony. Ik heb hier ook weer het papier van Schut voor genomen trouwens, dames. Dat blendt ook lekker, vind ik zelf. Er is wel meer papier, hoor, wat goed blendt. Dat kan natuurlijk ook gewoon met ons Bella Lulu cardstock. Het is bij mij ook heel vaak maar net wat ik binnen handbereik heb liggen. En ik vind het zelf altijd wel leuk als je dus je struikjes aan de buitenkanten wat harder aanzet. Samantha, ja, het lukt even niet om een pakketje aan te maken van deze. Want we zitten vandaag in de overgang naar ons nieuwe kassasysteem. Dus we kunnen eigenlijk, we mogen vandaag en morgen, en dat is eigenlijk al vanaf donderdag, mogen we geen nieuwe producten even aanmaken. Dus dat is even iets technisch. Dus er is nu even geen pakketje. Het is echt even de artikelen los. Dus de tekenmal Marrakesh, die ik als basis heb gebruikt van Dutch Doo Badoo, die is €4,99. En de ECD-mal, die is €12,99. Dus kun je gewoon inderdaad los bestellen. Zo, dus dan heb ik mijn grasjes even in de inkt gezet en dan gaan we zo meteen lekker opbouwen. Dat is wat ik altijd het leukste vind van het kaartje. En ik plak onder mijn Harmony inktkussens, plak ik altijd mijn kussentje gewoon even eronder. Dus deze kunnen weer opzij. Alle kleurtjes Harmony, die zijn natuurlijk €5,99 per stuk. Papier maakt niet zoveel uit, dames. Ik zei, ik heb Schut gebruikt, maar je kan ook gewoon het witte cardstock van Bella Lulu gebruiken. 100 vel voor €29,99. Nou, dan gaan we zo meteen, beginnen we lekker met bouwen. Dan neem ik ook even mijn 3D-kit erbij, want ik vind het altijd leuk om dat met kit te doen. We gaan gewoon eerst even het een en ander zo al een beetje klaarleggen.
voordat ik ga plakken. Hier nog een klein struikje erbij en hier een klein struikje zo. En dan wil ik eerst even nog de grote paddenstoel erachter hebben. Kijk, dit wordt een beetje zo de compositie, zie je dat? Dan heb je al een mooie basis voor je kaartje. Even een slokje tussendoor. En dan ga ik even de grote paddenstoel van Kraftlab in elkaar zetten. Daar zitten dus ook normaal heel veel leuke accessoires en zo bij. Maar we houden hem nu lekker basic. Dus gewoon de paddenstoel rood met witte stippen. Lekker klassiek. Geen poespas erbij. Normaal kun je er raampjes en een schoorsteentje van alles kun je er aanmaken. Maar dan vind ik het weer niet zo leuk matchen. Marise, nee, dit zijn grote inktkussens. Hè? Die passen niet in één box. Dat gaat niet. Dus die kun je gewoon los bestellen. De Memento, dat zijn hele kleine druppeltjes. Die zijn maar zo groot. Maar dit zijn grote stempelkussens. Nou hebben we daar wel een opbergsysteem voor. Die kan ik je straks in de winkel nog wel even laten zien. Maar dat is niet dat het allemaal in één klein doosje past. Dat gaat inderdaad niet. Maar ik kijk dadelijk als ik de winkel in ga even of het opbergsysteem in de winkel staat van de Harmonies. En dan laat ik het je even zien. Of misschien, ik weet niet of Monica meekijkt. Monica, kun jij misschien even dat... die opbergboxen van Spectrum Noir voor de Harmony Inkt even erbij linken. En misschien ook even als losbericht in onze Noor en Zo groep even posten. Dan kunnen we de mensen even laten zien hoe je je inkten op kunt bergen. Ik heb toevallig thuis mijn andere inkten allemaal staan. Kijk, je hebt dus de paddenstoel, het hoedje met die onderkant. Dit is ook nog zo'n gezellig stukje wat erbij hoort. Ja, Monica post zo eventjes de opbergbakken van Spectrum Noir voor de Harmony inkten in de groep. Dus die kun je zo in onze Facebookgroep eventjes terugvinden. Ik vind het ook altijd wel leuk om je hoedje zo een beetje scheef te zetten van je paddenstoel. Dus de paddenstoel van Kraftlab, deze die is 17,99. Ik moest even nadenken. Ik ga er wel een deurtje in maken, want dat vind ik dan wel weer gezellig. Zo, en dan ga ik wel alvast mijn paddenstoel hierachter zetten. Dat doe ik gewoon met lijm van Dutch Doobadoo. En dan zet ik zo meteen dit, ga ik allemaal met 3D-kit vastzetten. Kijk, dus deze schuiven we er gewoon zo een beetje achter. Hij mag altijd ook best een beetje buiten je kaart vallen, vind ik. Ik vind dat helemaal niet zo storend. Even kijken hoe die valt met de struikjes. Dat we nog wel ons deurtje natuurlijk zien. Ja, zo zit hij goed. En dan gaan we dit ook allemaal even vastzetten met kit. Mensen vragen wel eens waarom kit en geen foamtape. Ik vind het zelf altijd leuk om het toch een beetje op te bollen. Dat het niet zo heel plat is. Dus ik neem de Collal 3D kit erbij. Gaan we eerst even onze struikjes gaan we zo even plaatsen. Het boomstronkje. Oh, ik heb leuke konijntjes die ik dadelijk erbij ga doen. Ik ga het jullie zo laten zien. Hier het boomstronkje. Dan gaan we nog wat kleinere struikjes even ertussen zetten. Ik kan hem hier ook zo wel een beetje ervoor zetten. Dat is ook wel leuk. En dan doen we die andere doen we erachter. Kijk, dat is ook het voordeel met die 3D-kit. Dan kun je nog lekker een beetje schuiven. Hier nog een klein struikje ervoor. Kijk, en dan is mijn onderkant is al helemaal lekker gevuld met struikjes. Zien jullie dat? Dat is leuk, hè? Ik wil die kleine paddenstoeltjes natuurlijk nog hier en daar ertussen. Dat doe ik ook gewoon met een beetje kit. Dus je krijgt bij die set van Elizabeth Craft krijg je een groot en een klein paddenstoeltje erbij. Kijk hoe cute dat die zijn. Ze zijn toch superleuk. Kijk, en dan is dat leuk als je ze gewoon zo een beetje bij elkaar zet in een groepje.
Hierachter nog een klein paddenstoeltje zo erbij. En deze kan ik hier nog wel aan de voorkant zetten. Kijk, die doen we gewoon eventjes zo. Zie je, dan is het toch weer heel anders dan het kaartje wat ik al eerder gemaakt had. Nou, we missen natuurlijk nog een diertje. Welk knipvel had ik bedacht? Deze leuke van Bella Lulu. Is ook een heel tof knipvel. Little Bunny. Als we natuurlijk weer richting het voorjaar gaan kijken. Ze zitten allemaal van die hele schattige kleine konijntjes zitten daarin. Ook leuke teksten. Everybody needs some bunny sometimes. When your bunny is your bestie. Some bunny loves you. No bunny cuter than you. Ik denk dat ik een zittend konijntje neem. Die laten we hier zo meteen op de boomstronk zitten. Het knipvel Little Bunny. Die kun je natuurlijk ook in deze tikkie meteen bestellen. Die is €1,99. Kijk, en daar kleurt er dan natuurlijk weer precies bij. Dat matcht lekker bij mijn paddenstoelen en bij mijn boomstronkjes. Het schaartje waar ik altijd mee knip, dames, dat is het X-Cut schaartje. Het 4,5 inch schaartje. Kijk, daar kun je heel netjes plaatjes mee uitknippen. Een tof precisieschaartje. Als je het met een grotere, grovere schaar doet, dan wordt het toch altijd wel een beetje lastig. Oh, en dat kleine staartje, kijk dan, hoe leuk. Zo. Dus deze ga ik zo op het boomstronkje zetten. En ik ga dadelijk nog wel wat andere konijntjes erbij zetten. We maken er een heel konijnenfeestje van. Kijk nou hoe leuk dat die is. Zie je hoe schattig? Dus het knipvelletje. Little Bunny heet deze. Ik ga ook boven mijn paddenstoel nog even een konijn uit laten steken. Die gluurt er dan zo een beetje overheen. Ik vind het altijd wel leuk als je plaatjes van Bella Lulu gebruikt. Dat herkennen jullie denk ik ook wel bij mij. Om er dan altijd meer te gebruiken. Dus dan dat je het hier en daar. Ik doe dat ook altijd eigenlijk met gnomes. Dat je het hier en daar altijd eventjes terug laat komen op je kaartje. We maken er gewoon altijd een hele familie van, toch? Kijk of die hier een beetje los zit. Of zal ik hem hier aan de bovenkant ertussen doen? Dat is ook leuk, ja. Dus het knipvelletje wat ik inderdaad gebruik, die heet Little Bunny. Van Bella Lulu. Kijk hoe leuk dat hij hier zo achteruit koekeloert. Is toch schattig? Twee is eigenlijk wel genoeg. Ik zou er hier nog één achter kunnen doen, maar dat doe ik nu nog even niet. Misschien dat ik me straks nog bedenk. Ik had namelijk nog een hele leuke mal. Die had Antoinette ook al heel veel gebruikt afgelopen week. Ik ga het jullie laten zien. Als ik ze dan uitstand, dan denk ik altijd, oh wat een cuties. Even wachten hoor. Kijk eens, deze hele kleine mini lieve heersbeestjes. Die zijn van Marianne Design. Die zitten in dit lineaaltje. Daar kun je bijvoorbeeld ook een lopend lieve heersbeestje van maken. Deze dus, die vliegende. En er zitten heel veel leuke klavertjes zitten erin. De craftable set van Marianne met de kleine lieve heersbeestjes. Dat is deze en die is €7,99. En die ga ik ook even over mijn kaartje heen laten vliegen. Deze die bouw je dus ook in twee kleurtjes bouw je die op, hè. Ik zal hem nog even close-up laten zien. Dus je stanst eerst dat zwarte lijfje. Ik heb met een witte Psychnopen heb ik er ook twee oogjes op gemaakt. En deze die fladdert dan zo hier. En dan is het heel leuk, dat zag ik ook bij Antoinette.
Als je dus een zwarte Molotov marker neemt. Om daar zo'n stippellijntje achter te maken. Kijk nou hoe leuk dat is. Dus de mal van het kleine lieve heersbeestje, die is €7,99. Wilma, deze staat ook niet in de webshop hoor. Maar die mag je gewoon voor je tikkiemandje in de lijf bestellen. CR1539. Volgens mij staat die nog niet in de shop. Want dat is een oude mal van Marianne. In deze tikkie lijf mag je die dus gewoon bestellen. Nou, ik ga straks nog even een tekst eraan maken. Dus ik heb een labeltje gestanst. Deze komt ook uit de boekenleggerstans van Kraftlab. Die komt hier straks zo bovenaan. En dat doen we dus met die leuke nieuwe stempelset hè, die we hebben laten zien. €5,99 kost die. Wat zullen we eens... Ik denk dat ik knuffel ga doen. Dat vind ik wel passen bij dit kaartje. De stempel met het woordje knuffel. Deze kennen jullie ook, hè? De nieuwe acrylblokjes van Studio Light. Hè? Dit zijn de kleintjes. En daar zit dus zo'n raster staat erop. En als je dan dus tekststempels wilt stempelen, dan kun je hem precies op een lijntje leggen. Kijk, zie je dat? Dan stempel je dus niet scheef. Want ook als je hem dan gaat stempelen, dan kun je precies die lijn kun je zien. Volgens mij is die 4,50. Dit acrylblokje. En dan neem ik weer even mijn zwarte Versafijn erbij. En dan ga ik even die tekst even stempelen. Het is een nieuwe stempel, dus ik hoop dat die meteen goed afdrukt. Anders heb ik natuurlijk een probleem, hè, als ik dat niet met mijn stempelhulp doe. Maar jullie weten het, hè? Ik ben altijd eigenwijs. Ik doe dat toch. Gelukt, kijk eens. Knuffel. Die ga ik zo hier eventjes aanmaken. Ik ga even kijken of ik nog een leuk koordje heb. Vast wel. Ik heb hier eigenlijk tegenwoordig bijna alles wel binnen handbereik staan. Dat ik het zo kan pakken. Kijk, ik neem een leuk rood met wit koordje erbij. En dan maken we er even een gezellig strikje aan. Nou, dit is toch echt helemaal gezellig, hè, dames? Zo'n tafereeltjeskaart. Ik hou er zo van. Ik zei vorige week nog tegen Joyce. En tegen deze, toen ik dat kaartje met Benjamin had gemaakt. Dus deze. Dit is echt wat ik het liefste doe. De stempelset die ik heb gebruikt, Jolanda, dat is deze. Dat is de stempelset Zomaar van Studio Light. En die is €5,99. Die kun je ook meteen voor je tikkiemandje nu bestellen. Er zitten ook allemaal kleine teksten op. Ik wens je een dag vol mooie momenten en liefde. Hopelijk knap je snel weer op. Een dikke knuffel, een fijne verjaardag gewenst. Ik denk aan je. Dat je er altijd voor me bent. Dat combineer je dan bijvoorbeeld weer met het woordje bedankt. Van harte met jullie huwelijk. Dus je kunt zelf teksten combineren. €5,99 is de stempelset Zomaar van Studio Light. Even een strikje. Hoi Jos, was je me kwijt, jongen? Jos komt ook eens even kijken. Die denkt, waar hang jij allemaal uit? Hele grote gaap. Maandag is altijd zo rustig. Doe ik hier even een... foamtapeje achter en dan plakken we hem bovenaan het kaartje. Zo. Oh, kijk nou hoe leuk dat is, dames.
Knuffel. Kijk, die komt hier zo bovenaan. Kijk hoe schattig. Dus dit is eigenlijk het tafereeltje wat ik jullie vandaag weer wilde laten zien. Ik ga zo nog even de winkel in, hoor, want ik wil mijn kaartje van gisteren en zo nog even laten zien. Vind je die kleine lieve heersbeestjes leuk? Dat is deze Craftable Small van Marianne. €7,99 kost die. Nou, deze vind ik dus echt wel de bom op dit kaartje. Forest accessoires van Elizabeth Craft. €12,99 als je die wilt bestellen. En mijn kleine konijntjes. Het knipvel Little Bunny. Die kost €1,99 het knipvelletje. En de basis, dat vind ik ook echt wel een hele leuke. Ook omdat die cirkel hierboven, zo'n soort ophanghaakje zit eraan. De basis is de Tekenmal Marrakesh. Van Dutch Doobadoo. En die is €4,99. Denk je van, nou, doe mij maar Benjamin. Dat kan natuurlijk ook, hè. Donderdag gaan we dus alle tikkiemandjes verwerken. Dus Craftlab kun je deze week ook meebestellen, de nieuwe release. Onze Benjamin, die is €15,99. Ons nieuwe konijntje. En ik zal de rest ook even laten zien, want daar heb ik hier toch bij de hand liggen. De rest van de nieuwe Craftlab release. Oh, en ik heb ook voorbeeldjes. Vanavond ben ik er ook weer met deze samen met een knutsel mee. Hè? Dat is om 8:30 vanavond. Kijk eens wat voor leuks dat we allemaal weer hebben. De release die ligt dus vanaf vrijdag ook in de winkel. En vrijdag dan geven Deze en ik ook samen in de winkel een creativity demo. Zoals jullie van ons gewend zijn. Mag je lekker bij ons op de thee komen. Oh, ik heb er een bende van gemaakt. Het kleine blokje. Dat is dus weer zo'n blokje op 15 bij 7,5. Die heet Fruity. Daar kun je natuurlijk alle aardbeidjes en alle leuke dingen die deze maand uitkomen mee stanzen. Het blokje Fruity, die kost €4,50. En we hebben natuurlijk ook nog een tweede nieuwe papierblok. Dat is gewoon een A5 paperpad. Deze die heet Fruity Garden. En het A5 blok is €7,99. Dat is dan met allemaal fruitjes. En ik heb een stipje op de achterkant gedaan en ook een ruitjespatroon. Kijk, dit is een pitje van een watermeloen. Aardbeidjes, stukjes meloen, kersjes. Nog meer aardbeidjes en hier zitten dus die ruitjes in. Ik zei al, ik krijg een beetje het idee van zo'n picknickkleed altijd. Het blokje Fruity Garden, die is €7,99. Dan hebben we een hele leuke stempel. Blijven we ook helemaal in het aardbeien thema. Berry Sweet. Losse kleine aardbeidjes en allerlei leuke teksten. De stempelset Berry Sweet, die kost €7,99. Kijk, en deze heeft hier bijvoorbeeld ook leuke teksten al gestempeld, hè. Hello Sweetie, Good Wishes. Dat zit allemaal in die set. Het papier Fruity Garden, Rita, die is €7,99, dat blok. Hier ook weer onze Benjamin. Kijk, met een aardbeidje achter zijn rug. Die gaat lekker snoepen. Kijk, maar je kan ook het konijn natuurlijk in heel veel verschillende kleurtjes maken. Hè? Net wat je zelf leuk vindt. Hier had ik hem wit gedaan. Deze heeft hem een beetje lichtgrijs gemaakt. Dan hebben we natuurlijk... Benjamin heb ik jullie laten zien. Dan hebben we natuurlijk de nieuwe mal met het fruit. Hè? We hebben aardbeien, we hebben kersjes... Bloesem zit erbij, van die swirls zitten erbij. De hoedjes van de aardbeien. Annette had ze op zijn kop gebruikt, dan kun je er ook peren van maken. En dit is het kaartje wat Corrie er al mee gemaakt had. Een mand vol met aardbeien. De stans van de aardbeien die kost €17,99. Zit lekker veel op, zie je wel, hè. En dan hebben we natuurlijk ook nog de stans van het mandje. En dat is deze. Een beetje een soort picknickmand. Daar kun je natuurlijk fruit in doen. Maar je kan ook de poppetjes van Craftlab erin zetten. Net wat je zelf leuk vindt. Het mandje kost €10,99. Kijk, en zo ziet er dat dan een beetje uit als je het vult met de aardbeidjes. En dat had Corrie dus hier gedaan. Hè? Die heeft hier het mandje ook gebruikt. Kijk, superleuk. Zit zo'n gekarteld randje zit er ook bij. Dan hebben we een beetje een thema beterschap. Niet een beetje, gewoon helemaal. Deze maand,
Hier heeft Gerlinde ook natuurlijk weer het designpapier uit het nieuwe blokje Fruity Garden gebruikt. Deze week, Monique, leveren we alles van Craftlab uit. Dus ook alle weborders. Die gaan donderdag hier de deur uit. Het woordje beterschap, dat is ook een nieuwe. Dat is deze grote Words XL-stans. En de grote beterschapsmal, die kost €9,99. Ik denk, we doen eens een keer een grote Words XL in het Nederlands. Leek me ook wel een goed idee. Kijk aan Benjamin met die schattige konijnentandjes. Schattig, hè? Dan hebben we nieuwe Words-stansjes. Dus stansjes met woordjes. Die hebben we altijd in het Nederlands en in het Engels. Die zijn €8,99. De Engelse Get Well Soon and Happy Healing. En de Nederlandse Opkikker Sterkte en Beterschap. We dachten, oh, er is echt niet zoveel in te krijgen. Dus we gaan eens even een keer voor het beterschapsthema. En dan kun je natuurlijk lekker een kaartje maken met dat fruit erbij. Daar kikker je dan natuurlijk helemaal van op, hè? €8,99 voor de Words standjes. Kijk, deze ook even laten zien. Volgens mij ook van Gerlinde. Hier heeft ze al het woordje beterschap gebruikt. En van ons Tetje. Ook weer dat kroontje van die aardbei kun je ook weer op zijn koppie geven, hè? De bloesempjes erbij en de aardbeidjes. Die aardbeidjes en zo, dus dan heel leuk om dat ook natuurlijk weer te stansen uit dat kleine blokje. Uit ons kleine blokje fruity, hè? Daar zitten ook al die rode en die groene tintjes zitten daarin. Daar kun je dus je aardbeidjes en je kersen en alles mee maken. En dan heb ik nog deze leuke. Oh, die vind ik ook zo leuk van deze. Benjamin van de achterkant, dus je kijkt tegen zijn kontje aan. Die staat ook als voorbeeld op de verpakking, hoor. Hoe je de achterkant, kunt maken. Kijk, je hebt hier een zittende Benjamin, de achterkant, een staande van de zijkant en een staande van de voorkant. Dus bewaar ook altijd die verpakkingen even goed. Dan heb je daar altijd een beetje een leidraad. Hier ook weer het woordje beterschap, hè, met de nieuwe tekststanzen. Dan deze van Gerlinde. Kijk, je kan natuurlijk in het nieuwe mandje ook heel leuk al je Friends diertjes inzetten. Kijk, dat strikje bij de konijn. Dat is toch te schattig. Die zat ook bij de handtas van Craftlab. Dus wij vinden het vooral leuk om van alles te combineren. Ik weet even niet waar de worteltjes van zijn. Dat moet ik nog even vragen. Maar kom ik even op terug. Misschien dat deze het weet. Ik weet niet of ze meekijkt. Maar die zijn vast ook van Craftlab. Dan heeft deze ook nog deze gemaakt. Kijk. Een lekkere chocolade aardbei. Die driprand heeft ze gemaakt met de stans van de mok. Ah, Gerlinde zegt de wortels. Wat goed bedacht. Dat zijn de propellers van het vliegtuigje van Craftlab. Nou, dat is toch super goed bedacht. Dus de propellertjes van het vliegtuig. Daar maak je de wortels mee. Oh, die Craftlab meiden die weten het allemaal al. Whitley haakt inderdaad ook al in. Je moet er maar opkomen, toch? Hier ook weer onze Frankie met de aardbeidjes. En dit is Berry Sweet Birthday Wishes. Die maak je ook weer met die nieuwe stempelset. Dus de stempelset Berry Sweet. En de stempelset die kost €7,99. Kijk, die losse aardbeidjes is ook weer leuk om te combineren met onze poppetjes, hè? En dan heb ik nog het konijn uit de hoge hoed. Vind ik ook zo briljant bedacht van deze. De hoed zit natuurlijk in de notenkrakerstans. Dus je kan er natuurlijk ook een goochelkonijn van maken. Strikje. Die zit ook weer in de set met de handtas. En dan hebben we nog deze. Ik heb daar nu nog geen voorbeelden van, maar die kan ik wel in de catalogus even laten zien. Onze nieuwe slimline stempel Buddy's Party. Daar heb ik lange lijnen op gemaakt om te stempelen. En de stempelset Buddy's Party, die kost €8,99. Kijk, daar zitten ook van die leuke frames in met die streepjes. Die losse strepen kun je ook weer gebruiken om daar allerlei buddy poppetjes achter te zetten. Dus de stempelset Buddy's Party, die kost €8,99. Als je een leuk feestkaartje wil maken. Kijk, die buddies passen ook weer in die frames die ik op die stempelset gemaakt heb. Dat is ook weer een nieuwe. En ik zal daar even de voorbeeldjes uit de catalogus laten zien die deze gemaakt heeft. Even een beetje voor het idee. Dat gaan we ook echt nog wel live laten zien. Kijk, maar hier is dus dat idee van dat streepjespatroon. Kun je eigenlijk een soort eigen designpapier maken. Dat was het idee.
En die streepjes, die kun je bijvoorbeeld ook weer stempelen met een kleurtje inkt. Hè? Net wat je zelf leuk vindt. Hier ook weer die streepjes langs die zijkanten. En dan weer de buddies in de frames gestempeld. Hier, deze had deze ook voor de catalogus gemaakt. Gewoon een heel leuk mandje in het gras, gevuld met aardbeien. Dus ik laat ook nog even de reacties openstaan, dames. Als je hier in de Tiki Live ook nog de rest even wilt bestellen van Kraftlab. Dat kan. En dan laat ik jullie in de winkel nog even zien wat er over is van het Mixed Media Festijn van gisteren. Want dat is niet zoveel. Nogmaals, de goodiebags die zijn er niet meer. Maar ik heb nog wel een paar losse mallen. Dit was natuurlijk mijn kaartje wat ik gisteren gemaakt had. Ik zal jullie dat knipvel ook even laten zien. Ik ga even zoeken waar die staat. Het knipvelletje Holy Cow. Nee, Cow Party heet deze. Kijk, die heb ik gisteren helemaal niet laten zien, bedenk ik me nu. Dit is dus het knipvel Cow Party van Bella Lulu. Antoinette, de nieuwe release van Kraftlab, die gaan we donderdag versturen. Deze week donderdag. Dus je kan of in de webshop bestellen of via je tikkiemandje. En donderdag gaat het allemaal bij ons weg. Cow Party, die is €1,99. Die had ik gisteren gebruikt. En ik zei gisteren ook al, ik had eerst gewoon het koetje gekozen. En daar heb ik daarna eigenlijk mijn kleurtjes inkt op aangepast. Harmony heeft natuurlijk heel veel kleuren. Oh Joyce, wil jij die opbergsystemen voor de Harmony nog even bestellen? Want die wilde ik eigenlijk laten zien, maar die hebben we niet meer. Die opbergbakken, weet je wel. Nou, ik denk dat Monica de opbergbakken al wel even gepost heeft in de Facebookgroep. Ik kan ze nu niet laten zien, want ze moeten weer binnenkomen. Maar deze kleurtjes had ik dus gisteren gebruikt. De kleur orange. En de kleur honeypot. En die inktkussens zijn dus €5,99. Ik ga ermee gooien, zie ik. Even kijken of ik die grasshopper ook nog heb die ik vandaag had gebruikt. Want dat is ook een hele toffe. Soms moet ik zelf ook even zoeken. Nee, die zie ik nou ook niet zo gauw ertussen staan. Het is nogal eens dat sommige kleurtjes niet leverbaar zijn. Oh, hier staat hij wel. De grashopper. Dat is een heel mooi kleurtje voor gras. Of voor struikjes en zo, wat ik net gebruikt had. En die Oasis, dat is die mooie lichtblauwe kleuren als je wolkjes wilt maken. Dus de Harmony stempelkussens, die zijn €5,99. Oh. En de basis voor dit kaartje, daar hebben we er ook nog een paar van over. Dat is die mooie grunge standsmal van Studio Light, dat is deze. €16,99 kost die. We hebben er maar een paar meer. En die gaan we dus ook niet meer bestellen. Die hadden we dus speciaal voor de goodiebag hadden we die in mogen kopen. Dit zit er allemaal zo'n beetje in. Dus dan heb je mooie slimline stands. Er zit ook nog een los label in. Wat je hier weer op kunt gebruiken als je dat leuk vindt. En die leuke spetters, die zitten er ook bij. Hè? Kijk, die had ik hierboven bijvoorbeeld ook gebruikt. €16,99 voor de slimline stands uit de grunge collectie. Ik had natuurlijk gestempeld met onze stempelset Stitches en Splashes. Dat script en zo zit allemaal in die Bella Lulu stempelset. Ook die rondjes en kun je je achtergrondje heel leuk mee oppimpen. En ik had natuurlijk het mask stencil op de achtergrond gebruikt. Ook uit de grunge, dat is deze met die ruitjes en die letters en die cijfers. En die slimline mask stencils van Studio Light, die zijn €4,99. En deze zat er ook in. Het mask stencil met de driehoekjes zat allemaal in die goodiebag. Nogmaals, de goodiebags waren op. Ik heb wel deze spulletjes ook nog los, als je die eventueel los wilt bestellen. Dat was het wat ik jullie nu weer wilde laten zien. Ik zag trouwens wel dat we maar een paar van die kippenhokjes ook meer hebben. Daar heb ik ook vandaag een kaartje mee. Gisteren heb ik daar een kaartje mee gemaakt. Het kippenhok, die is ook uit de Sweet Stories collectie van Studio Light. €18,99 is deze slimline stans. Daar zit ook een gebroken ei in, als je dat leuk vindt, hè? Nou, we laten de reacties nog even openstaan, dames. Wil je bestellen, kun je gewoon reageren. Ik dank jullie voor nu voor het kijken en ik hoop dat ik jullie vanavond om 8:30 weer zie samen met deze. Deze moet ik trouwens ook nog even laten zien, want die zijn echt bijna op door die kaartjes van Gerlinde. Dit is een nieuwe combi deal die we voor jullie hebben gemaakt. Hij gaat ook niet meer in de webshop komen, want we zijn er al bijna doorheen. Deze twee stempelset van Karen Joan
Samen voor 8 euro. Dus je hebt deze stempelset Joepie. Ik heb hem gisteren in je mandje gedaan, Karin. Dus dat is goed gekomen. Wij verwijderen de reacties als iets in je mandje zit. Dus komt goed. Kijk, je hebt deze stempelset Joepie. En die combineer je weer met deze kleine teksten. Je hebt je rijbewijs, een jongen, een meisje. Je bent jarig, getrouwd. Joepie, jij bent jarig. En Gerlinde had er al toffe kaartjes mee gemaakt. Dus de 2 Karen Jones stempels. Bijna op 8 euro samen. Geslaagd, je hebt je rijbewijs. Kijk, met onze buddy in de auto. Dan hebben we het woordje getrouwd uit die stempelset met Molly en Ted als bruidspaar. En dit is ook leuk. Kijk, hier heeft ze die grote tekst, Joepie, jij bent jarig, gebruikt. Dus dat is een nieuwe combi-deal die we hebben. En we hebben alweer leuke andere combi-deals klaar liggen. Dus dan gaan we de komende tijd in de tikkies ook meer doen. Dat we leuke aanbiedingen voor jullie in gaan kopen. Dus 2 stempels van Karen Jones samen voor 8 euro. Nou, ik dank jullie weer voor het kijken, dames. Hopelijk tot vanavond en ik wens jullie een fijne middag. Doei, doei!